Hallo en welkom weer bij een nieuwe videoles van Fuberta. Ik ben Jan Willem en deze keer gaan we kijken naar opgave nummer 7 van het eindexamen VWO 2013 tijdvak 2 natuurkunde. Bepaalde werkelijke afstand tussen de windingen van de veer. Nou goed, ik heb eerst de vraag gelezen, dus ik moet iets gaan berekenen. Maar de verbrede bundel valt op het scherm dat op 4,20 meter van het veertje staat. Dus ik weet al, ik heb het veertje blijkbaar. En ik heb een scherm. En deze afstand, ik schets het er maar even snel in, is al 4,20 meter. Altijd handig om afstanden te weten. Dan hebben we verder nog. Op figuur 5 is een foto van het scherm op ware grootte. Nou, dat levert een klein probleem op, want dit is dus weer niet op ware grootte op het beeldscherm. We doen het er maar mee. Je ziet een interferentiepatroon AA en een interferentiepatroon BB die een hoek van... tegentje maken met elkaar. Deze interferentiepatronen zijn een gevolg van de traliewerking van een veer in de laserbundel. Het 18e maximum van AA is in figuur 5 aangegeven. We weten dus dat we met een tralie te maken hebben. En als we met een tralie te maken hebben, dan kunnen we dus ook gaan zeggen... Even kijken. Dan kunnen we ook gaan zeggen, en ik ga maar eventjes hier een camera aanzetten, want dit zal vast handig zijn, dat we te maken hebben met een formule die over tralies moet gaan. Ik pak weer mijn binas erbij. Ik ga daar vrolijk in bladeren. En ik ga op zoek naar formules over tralies. En bij een tralie hoort natuurlijk de formule. Ik schrijf hem hier maar weer even onderop. Sinus alpha is N lambda gedeeld door D. Nou, camera kan weer uit. En we gaan verder met deze, of met dit verhaal. Dan hebben we natuurlijk het plaatje. En in het plaatje, ik zal hem heel even hier schetsen. Dus heel erg veel streepjes. Ik weet dat zijn er geen 18. En nog meer streepjes. Dat zijn er ook geen 18, maar het zijn streepjes. Die zijn leuk. Dan heb ik het 18e maximum op deze plaats. En dan heb ik hier op het kruispunt het nulde orde maximum. Dan ga ik eens kijken en ik ga nu een gok doen. Dus mijn antwoord zal absoluut niet meer gaan kloppen met het echte. Ik zeg even, als ik zo naar het plaatje op mijn boek kijk, dat dit 3 centimeter is. Dus ik kan zeggen, als ik een lichtstraal naar het nulde orde heb en ik heb er één naar het 18e orde, dan is dit 3 centimeter. Waarom doe ik dit nu? Nou, dit doe ik omdat ik hiermee voor de tralie de hoek kan berekenen. Ik kan hiermee alfa gaan uitzoeken. En deze alfa, die kunnen we nu heel snel berekenen door te zeggen, de tangens van alfa is overstaand gedeeld door aanliggend. Overstaand is 0,03. Aanliggend is 4,20. Dus, even kijken. Staat mijn rekenmachine op radialen of graden? Ik weet niet. Ik zet hem voor de grap eens op graden. Kijk hoe ik in graden. Is leuk. Tangens alfa is dus de tangens. Of wacht, dan is dat de omgekeerde tangens, boogtangens. Noem het wat, dan zegt het is noods tangens min 1, vind ik lelijk. Van 0,03 gedeeld door 4,20. Klik. Dan is dat, dan is alfa dus gelijk aan 0,4092 graden. Nou, dan gaan we verder werken. We moeten D hebben, dus ik ga de formule hier even omschrijven. D is namelijk N gedeeld door lambda gedeeld door de sinus van alfa. We hadden het 18e maximum. We hadden een golflengte van 633 nanometer. Nano is maal 10 tot de min 9e. En we hadden hier een sinus alfa, dus de sinus van 0,4092. Gaan we dit in onze rekenmachine inkloppen. 18
keer 633 maal 10 tot de min 9e gedeeld door de sinus van onze vorige waarde. Klik. Dan is de afstand tussen twee windingen 0,00159 5. Lelijk, maar goed. Dan is de afstand dus... Even kijken, hoeveel significante cijfers zullen we het vandaag eens gaan doen? 3 significante cijfers. Ja, 3 is wel leuk. Ja, ik had dit... Deze afstand eigenlijk in 2 heb ik in 2 gemeten. Ik zou een derde erbij kunnen schatten. Dus ik ga even de gok aan dat ik gewoon 3 significante cijfers gebruik. En dan heb ik dus 1,60 maal 10 tot de min derde meter. Goed, ga ik even kijken in mijn antwoordenmodel. Want dat is niet voor niks gegeven. Wat staat daar voor leuks in? Het geeft een afstand van 1,5 maal 10 tot de min derde meter. Nou ja, ik heb zomaar wat afgeschat natuurlijk. Want het interferentiepatroon was blijkbaar 3,3 centimeter lang. En als je 3,3 hier gebruikt hebt, dan heb je inderdaad maar 2 significante cijfers nodig. Je mag er gelukkig 1 naast zitten, dus 3 significante cijfers zou goed worden gerekend. Dan gaan we even kijken, wat is de puntenwaarde? Gebruik van sinus alpha is n gedeeld door lambda maal d. Dat is 1 punt. Inzicht dat alpha de tangens is van de afstand gedeeld door... Nou ja, de afstand tussen het 0 en het 18e maximum. En het afmaken van de berekening is het laatste punt. Dat was hem weer. Ik ga even wat drinken. Dan ga ik verder met de volgende video. Druk even weer een duimpje omhoog als je dit mooi en interessant en leuk vond. Of als je hier gewoon wat aan had gehad. Terwijl je dacht van help, ik moet examen doen. Maar je hebt dit gekeken niet voor je plezier, maar omdat het gewoon nuttig was. Kijk eens op www.voorbeta.nl voor meer informatie over bijlessen. Kijk op examenuitleg.nl voor de hele index. Kijk op mijn YouTube kanaal in de playlist van dit examen voor een mooie index van dit examen. Meer kan ik eigenlijk nu even niet bedenken. Bedankt voor het kijken wederom en tot een volgende keer. Klik, klik, klik. Dit weg. Dit weg. Oh ja, en voor degene die het interesseert, de zingende hangjongeren zijn gelukkig gestopt met zingen, waardoor ik niet meer afgeleid word met allemaal Miley Cyrus liedjes. Jee.